Welkom bij Business Point, het zakenprogramma voor de regio Haaglanden vanuit de Sky Lounge in het World Trade Center in Den Haag. We zitten op de 25e etage en presenteren we een nieuwe aflevering en twee nieuwe gasten zijn bij ons aan tafel aangeschoven. Straks praten we met Bob de Vilder en dat gaat over leegstandsbeheer en wat dat is en in de afgelopen jaren geworden is. Dat gaan we dadelijk doornemen met hem. Maar we beginnen met Friso van der Weert en hij is fiscalist en we hebben eigenlijk elk jaar zo'n onderwerp aan het einde van het jaar om even te kijken naar de jaarwisseling en wat gaat er op het gebied van belastingen allemaal veranderen? Wat moeten we nog eventjes doen in 2015 of waar moeten we even mee wachten tot het in 2016 gunstiger is? Daar gaan we het over hebben. Je bent fiscalist. Yes. Veel ondernemers gaan voor dit soort vragen naar hun boekhouder of naar de accountant. Die heeft er ook verstand van. Hoe zit dat nou precies? Ja, fiscalisten, ik zeg altijd, mensen vragen vaak wat doe je nou? Dan zeg ik eigenlijk altijd, nou, ik ben geen accountant en dat helpt dan vaak om te begrijpen wat ik doe. Je kunt het beste vergelijken met een advocaat. Ik ben zelf ook jurist. Maar ik maak geen jaarrekeningen, ik maak geen aangifte. Ik help eigenlijk mensen alleen maar met hun fiscale problemen. Dat is heel divers. Dat is een bedrijfsopvolging, dat is een boekenonderzoek. Dat is mensen met centjes in het buitenland die, willen, die dat willen aangeven. Dus het is heel divers. En ik werk ook veel voor accountants. Ik geef dus ook cursussen aan accountants over wat er verandert op 1 januari aanstaande. En om een beetje een indruk te geven, daar doen we ongeveer 5 uur over om dat allemaal te vertellen aan de accountants wat er allemaal verandert op 1 januari aanstaan. Nou, laten we het eens in 5 minuten proberen. Ja, precies. Dat zal wat korter moeten, dat begrijp ik. Het is heel divers. In het nieuws is natuurlijk vooral geweest het belastingplan, ja. Dat moeilijk lag in de Eerste Kamer, de 5 miljard lastenverlichting. Maar eigenlijk is dat voor de mensen die in de praktijk werken, waaronder dus ook accountants, eigenlijk helemaal niet zo boeiend, want het zit een beetje in kortingen die veranderen en tariefschijven die een beetje opschuiven. Daar kun je eigenlijk in de praktijk, als je mensen wil helpen, als je ondernemers wil helpen met echt hun belastingen, kun je daar niet zoveel mee. Nee. Dat verandert en dat komt op je af en de software wordt erop aangepast en dat is het. De hoogte van bedragen verandert, maar in principe niet exact. De structuur van de regels. Exact. Ja. Dus als je nou praat wat op dit moment echt speelt, vooral voor ondernemers, ja, dan is dat, vind ik, onder andere het verdwijnen van de VAR. De verklaring arbeidsrelatie, dat is echt een dingetje op dit moment voor de ZZP'er, vooral in Nederland. Ja, en daar hebben we natuurlijk best wel een heleboel van. Ja, daar hebben we er steeds meer van. En dat is ook nog wel grappig, omdat eigenlijk parallel aan wat de Belastingdienst nu wil, dat afschaffen van de VAR, want dat is wat ze willen, zie je eigenlijk tegelijkertijd dat er een discussie gevoerd wordt in Nederland van wat willen we nou eigenlijk met die ZZP'er in Nederland? Vinden we het erg dat er zoveel ZZP'ers zijn? Daar moet je eigenlijk als kabinet ook een besluit over nemen. En je ziet nu in de Eerste Kamer, dat is heel interessant, zie je eigenlijk de Eerste Kamer een beetje afremmen over het afschaffen van die VAR. En die zeggen, we willen het eigenlijk omdraaien. We willen eigenlijk eerst weten wat jij als kabinet wil met de ZZP'er in Nederland. Ja. En zolang we dat niet weten, willen we eigenlijk ook niet die VAR gaan afschaffen. Ja, dat klinkt heel logisch, want dan kun je daar de fiscale regelgeving op aanpassen. Op die exact, die volgorde zou ook logischer zijn. Maar laten we kijken hoe het nu is. Hè? Want in principe is het vrij makkelijk. Een ZZP'er heeft een VAR, dan ben je als ondernemer redelijk afgedekt. Je stopt hem in het dossier en je weet dat je met een echte ZZP'er te maken hebt. Ja. Hoe wordt het in de toekomst? Ja, het grote verschil zit hem erin dat je nu als je als opdrachtgever een ZZP'er met een VAR winstend onderneming heet het dan. Je hebt nog een paar andere vormen. Maar die VAR winstend onderneming, daar gaat het om. Die vrijwaart jou echt als opdrachtgever van het risico dat het eigenlijk geen ZZP'er maar een werknemer is. Ja. En die vrijwaring die verdwijnt. Ja, dat betekent dat er dus weer volop discussie is van ja, is die man nou niet eigenlijk toch in dienst? Werknemer. Is die wel een echte zelfstandige? Ja. Waar draait dat dan om? Welke criteria zijn er dan om dat een beetje te beoordelen? Nou ja, de basis voor de vraag of iemand een werknemer is dat je aan 3 voorwaarden moet voldoen. Die werknemer moet de plicht hebben om arbeid te verrichten. Degene die hem betaalt moet de plicht hebben om hem daarvoor te vergoeden. Dat zijn 2 hele logische dingen. Maar de derde, en daar gaat het altijd om, is er een gezagsverhouding. En dat is voor iedereen, voor de Belastingdienst ook en voor het UWV ook, heel lastig invullen. Want dat kan per geval verschillen. Geef jij aanwijzingen, op wat voor manier geef jij aanwijzingen? Ja. Er is ook ongelooflijk veel rechtspraak over. En de Belastingdienst begrijpt dat ook wel. Dus als die VAR wordt afgeschaft, realiseren ze zich ook wel dat er iets voor terug moet komen. Dat komt er ook wel voor terug. Maar dat is toch op een manier waar in de praktijk gevreesd voor wordt dat toch niet gaat brengen wat de praktijk nodig heeft. Namelijk die vrijwaring. Die vrijwaring is eigenlijk weg als die VAR wordt afgeschaft. En zoals het er nu naar uitziet, gaat dat gebeuren op 1 april aanstaande. Ja.
En daar komt dan voor terug dat je met elkaar met modelovereenkomsten gaat werken. Die worden gepubliceerd door de Belastingdienst. En eigenlijk wordt dan gezegd, nou, zolang je met zo'n modelovereenkomst werkt, dan ga jij als opdrachtgever nog steeds wel de veiligheid krijgen dat wij jou niet als werkgever gaan beschouwen. Dus als je met een ZZP'er een hele duidelijke overeenkomst hebt waar een aantal zaken goed geregeld zijn, dan kun je er als opdrachtgever van uitgaan dat die ook als ZZP'er wordt aangemerkt. En dat je niet achteraf loonbelasting moet gaan afdragen en dat soort zaken. Met het cruciale verschil dat bij die VAR was dat 100% zeker. Nu heb je altijd nog het risico, en daar zit het gevaar wat mij betreft, dat er over 3-4 jaar een controleur komt van de Belastingdienst. En die zegt, nou, ik vind eigenlijk dat jullie niet gewerkt hebben volgens de letter van die overeenkomst. Dus ik schuif de overeenkomst opzij. De praktijk gaat uiteindelijk boven de overeenkomst. Ja. De praktische uitvoering kan anders zijn. Dus het simpelweg op papier zetten zoals moet, garandeert niet. Dat ga je niet nu, dat is nu bij de VAR wel. En dat is ook de doorn in het oog van de Belastingdienst. Dat ze zeggen, ja, wij zien misbruik van die VAR en daar kunnen we niks aan doen, want die VAR is afgegeven. Dan kun je hem intrekken. Maar voor het verleden kun je dan eigenlijk niks meer beginnen. En dat wordt dus anders. Maar dus gevaarlijker voor opdrachtgevers. Ja, je hebt het nu over misbruik, maar laten we het wat vriendelijker zeggen. Zeker. Denk je dat er heel veel situaties zijn waarbij je zegt, ja, er wordt nu onder een VAR gewerkt met een ZZP'er. Maar als je dus goed naar zou kijken, hè, als iemand echt die criteria daarnaast legt, dan is het eigenlijk een werknemer. Denk je dat dat soort situaties heel veel voorkomen? Ik denk niet dat ze heel veel voorkomen. Ze komen voor. Maar ik vertelde even dat er nu wordt nagedacht over wat we willen met de ZZP'er in Nederland. Daar is dus een interdepartementaal onderzoek naar gemaakt. En je ziet dat de conclusie in dat rapport ook is dat het best wel meevalt met die schijnzelfstandigheid. Tuurlijk heb je mensen die, je hoort dat vooral in de bouw, dat ze ontslagen worden en een dag later of na het weekend terugkomen als ZZP'er. Maar er zijn ook heel veel gevallen waar dat helemaal niet zo zwart-wit ligt. Dus de inschatting van het onderzoek is dat het wel meevalt met dat misbruik. Ja. Dan leiden de goedwillenden nou niet onder de kwaadwillenden? Ja, vind ik wel. Vind ik wel. En wat ik ook zei, ik vind het eigenlijk te vroeg. Want misschien moet je als land zeggen, vinden we het wel erg dat we zoveel ZZP'ers in Nederland hebben? Misschien willen we dat wel met elkaar. Er is blijkbaar in de arbeidsmarkt behoefte aan. Van beide kanten. Van beide kanten. En het is niet voor niks dat een hoop werkgevers liever geen werknemers meer in dienst hebben. En misschien moet je daarnaar kijken of je dat niet eens een keer moet veranderen. Dat je als werkgever weer makkelijker mensen in dienst neemt. In plaats van dat je op zoek gaat naar ZZP'ers. Ja. Waarom wil een werkgever geen werknemer meer in dienst hebben in Nederland anno 2016? Ja. Maar goed, het is vooralsnog dus wat ingewikkelder geworden en ook een beetje vager. Maar als ik je goed heb beluisterd, is het eigenlijk wachten op een uitgekristalliseerde visie op wat nou eigenlijk precies de positie van die ZZP'er moet worden belangrijk. Correct. Even andere onderwerpen, want ik kan me voorstellen dat er meer verandert rond de jaarwisseling. Ja. Dus nou, de auto is eigenlijk elke keer wel wat met de auto. Ja, de auto is altijd een dankbaar onderwerp. Daar verandert ook wel weer wat, inderdaad. We hebben natuurlijk twee grappige dingen om over te vertellen. We hebben natuurlijk de Dieselgate of de Schummelsoftware, dat is het woord van het jaar geworden, begreep ik. Volkswagen heeft in een officiële brief aan de staatssecretaris, nee, aan minister Dijsselbloem, aangegeven dat de fiscale schade die daardoor ontstaat door Volkswagen zal worden gedragen. Dat hebben ze expliciet in een brief gezegd. Want je kunt natuurlijk als Belastingdienst, dat gaan ze ook doen, heb ik begrepen, gaan ze zeggen, ja, we hebben een heleboel mensen een lagere bijtelling laten belasten, omdat de auto zogenaamd minder CO2 uit te stoten. Ja. Maar achteraf blijkt dat meer CO2 te zijn, dus die bijtelling had hoger moeten zijn. Ja. Dus wij kunnen belasting bij jou komen halen. Ja. Daarvan heeft Volkswagen gezegd, dat gaat wel om serieus geld. Dat gaan wij allemaal betalen. Dus dat risico is weg. We zitten nu in een soort eindfase waarin we toch zien dat die lagere bijtellingen voor die auto's met weinig CO2-uitstoot, dat de schatkist te veel geld kost. Ja. Dus dat gaat er weer uit. Dus we gaan weer toe eigenlijk naar twee bijtellingen voortaan, 4% of 22%. En we hebben nu nog 25%. En volgend jaar zit er iets raars in de wetgeving. Als jij volgend jaar een auto koopt die gewoon een normale CO2-uitstoot heeft, dan heb je een bijtelling van 25%. Koop je hem een jaar later, heb je een bijtelling van 22%. En de jaren daarna dan ook. Terwijl als je die auto dus volgend jaar koopt, zit je aan 25% vast. En dat blijft dan ook jaren nog zo. Dus jij rijdt dan rond in een auto met een 25% bijtelling. Terwijl alle andere auto's die op dat moment gekocht worden, nog maar 22% bijtelling. Dus die bijtelling is niet gekoppeld aan type auto, maar aan het moment waarop die gekocht wordt. Ja. En dat blijft zo. Dus er rijden dezelfde auto's rond met verschillende bijtellingen. Correct. Dat is lastig verkopen, denk ik. Ja, dus die type,
eigenlijk de niet zuinige auto, die lijkt volgend jaar bij wijze van spreken onverkoopbaar te worden. Ja. Nou, daar kan ik me bijna niet voorstellen dat je dat... November is een topmaand geweest voor autoverkopers, omdat iedereen nog gauw nu een lagere bijtelling veilig wil stellen. Ja, en volgend jaar zie ik gebeuren dat die grotere CO2-uitstotende auto's onverkoopbaar zijn, een jaar lang. Omdat iedereen zegt, nou dan wacht ik nog een jaartje en dan heb ik een lagere bijtelling. Ja, ik begin langzaam een raar effect. Ik begin langzaam te begrijpen waarom het college 5 uur duurt uit te leggen wat er allemaal verandert. Ik heb wel nog een vraag over auto's. Nou, één vraag wel. Ja? Die ritregistratie, dat je maar 500 kilometer privé, gaat dat ondernemertje pesten uitstoppen? Dat je dat allemaal moet vastleggen om je bij te doen. Nee, dat gaat niet stoppen. Daar zijn wel wat. Ja, er zijn wel. Nou ja, er is wel software. Hè. Je kunt dan nog dat je elk ritje moet verantwoorden. En... Ja. Er zijn wat handvatten gegeven voor de praktijk met bestelauto's en dat soort dingen. Maar die blijft. Die blijft. En die is ook keihard. En daar zie je ook nog wel vaak mensen een foutje maken. Dat ze zeggen, ik heb 10 maanden kilometeradministratie bijgehouden. Dat is precies gebeurd, bij collega's. Dus geen bijtelling in een normale auto. Nieuwe auto. Vervolgens twee maanden een zuinige auto. Denk je, nou, dan kan ik rijden wat ik wil. Ja. En die gaan meer dan 500 kilometer rijden. Krijg je alsnog een bijtelling voor die eerste 10 maanden ook. Dat is mijn collega's frustraties over. Ja, heel erg vervelend. En dat is ook niet uit te leggen. Nee. Nou, je hebt de belangrijkste dingen in elk geval besproken die we rond de jaarwisseling en ten aanzien van de VAR dan 1 april zien veranderen. Maar we zijn nog lang niet uitgepraat, dat is duidelijk. Heel erg bedankt voor je toelichting. Bob, je meldde je al een paar keer in het gesprek. Je vindt dit interessante onderwerpen? Het is niet waar je bij de koffieautomaat over praat. Maar zo, als je ermee wordt geconfronteerd met zo'n ritregistratie... een ondernemer die echt, een collega van mij die flink de mist ermee in is gegaan... dan is dat moeilijk uit te leggen. Dan denk je, wat zijn ze nou toch aan het doen? Het voelt als ondernemertje pesten, terwijl ze alle goede bedoelingen waarschijnlijk hebben. Nou, dat is een verhaal wat je natuurlijk nog vaker hoort. We gaan het hebben over leegstandsbeheer. Dat is een heel mooi woord. Maar dat ontstond in de jaren 80 volgens mij als anti-kraak. Correct. Toch? Ja. Kun je eens uitleggen hoe dat ontstond? Het ontstond precies op 30 april 1980 in Amsterdam. Toen Beatrix werd gekroond en de kraakbeweging in Nederland op haar hoogtepunt was. De babyboomers van toen waren toen jong en zochten woonruimte. Die was er niet. Dus van ellende gingen ze kraken. En op 30 april werd er aangekondigd geen woning, geen kroning. En een makelaar in Amsterdam, Eik Bakker... kwam toen als eerste met het concept van anti-kraak. Hij zegt, als het gekraakt kan worden en er stond een tafel en een stoel en een bed, dan was het bewoond. Maar hij zegt, dat kan ik ook mijn neefje laten doen, die studeert. Maar die gaat er tenminste weer uit. En zo is een bedrijfstak ontstaan die inmiddels de Europese markt voor leegstandbeheer domineert. Dat zijn Nederlandse bedrijven, een groot aantal hier uit Den Haag, die in heel Europa leegstaand vastgoed beheren en bewerken en beschermen. Ja, die werken dus voor eigenaren van vastgoed en die zeggen, leeg, wij letten er wel op. Daar letten we op. Wat doe je dan allemaal? Nou, dat is heel breed. Onze website, we spreken over 72 producten en diensten. En die zijn in te delen in 3 categorieën. Security, nou, daar begint het allemaal mee. Bewaken van leegstaand vastgoed. Met de bekende anti-kraker. Hè, de bewoner die daar gaat wonen, zodat er 's avonds een lampje brandt en er leven in het pand is. Dat blijkt een uitstekend middel te zijn om leegstand gewoon te behoeden voor allerlei criminele risico's als kraak, vandalisme, diefstal, koperdiefstal, insluiping. Dat voorkom je als er gewoon leven in een pand is. Dat is de kern van het succes. Voor die bewoner of die man die daar zijn atelier heeft of de mevrouw die daar een pop-up store doet, is het ook aantrekkelijk. Want je woont voor relatief weinig geld, vaak op een hele bijzondere plek. Hè. We hebben hier in de omgeving kloosters, kerken, scholen, zwembaden, zelfs een bordeel dat leeg staat. Ook die hebben last van de crisis gehad. Dus je ziet dat er heel veel leegstand is en we kunnen dat heel breed inzetten als tijdelijke woon- of werkruimte. En dat is de kern van het succes. Het is winst voor alle partijen. Ja, maar het is dus veel breder dan alleen het onderbrengen van... zeg maar mensen daarin, het anti-kraak zou ik maar zeggen. Maar het is ook een veel breder pakket aan beheersdiensten... waardoor iemand die een pand heeft weet, nou, er wordt op gelet... het blijft er een beetje netjes uitzien en ik kan het vroeger laat toch nog een keer verkopen. Nou, het gaat nog verder tegenwoordig. Wij bieden zelfs transformatie met inhuurgarantie. Om maar een heel chic woord te noemen. Dat moet je dan even uitleggen. Nou, waar het op neerkomt, je hebt een leeg kantoor uit de jaren 60. Dat staat, laten we een voorbeeld nemen, Amsterdam, Eindhoven, Arnhem, maakt niet uit. Wil niemand meer huren, zit aan de onderkant van de markt. Wij halen dat pand uit de markt. We strippen het, we bouwen het terug als tijdelijke of permanente woonruimte. En we bieden de eigenaar tijdelijk, dat is in de wet geregeld tot 10 jaar, tijdelijke verhuur of permanente verhuur als bijvoorbeeld starterswoningen of studentenwoningen of huisvesting voor statushouders. Dat kan heel breed zijn. Ja. En dat soort trajecten doen jullie ook. Je adviseert daar ook een beetje in, denk ik dan. Correct. Ja, we adviseren hier ook in Den Haag de gemeente. We zijn aan het onderzoeken welke panden nou mogelijkheden zijn om tijdelijk te transformeren. Om daar bijvoorbeeld statushouders in te huisvestigen of workspaces in te creëren voor startende bedrijfjes. We hebben hier het voormalige Centraal Bureau voor de Statistiek gehad. Dat hele grote witte betoncomplex. Ja.
Nou, er zaten 100 startende bedrijfjes in op een gegeven moment. En uiteindelijk stromen die weer door naar de huurmarkt. Dus we halen ze van zolder, bieden ze een laagdrempelige maandopzegbare huur. En dan uiteindelijk stromen ze door. En, Nou, we horen je enthousiast praten. Het is een hele business geworden in die 30 jaar. Het is een hele business geworden, ja. Hadden we nooit kunnen denken toen we in Amsterdam, hier ooit in de Annapolonestraat begonnen. En hoe kan het dat dat allemaal Haagse bedrijven zijn? Ja, dat is toeval. Er zit ook een groot contingent in Amsterdam, daar moeten we nageven. Maar hier in Den Haag zitten een aantal grote spelers die je ook in Londen tegenkomt en ook in Brussel en ook in Parijs. En dat is wel heel opvallend. Ja. Het is een Nederlandse exportproduct. We krijgen daar ook prijzen voor in het buitenland. Een hele prestigieuze, van de Franse regering de Prix Territoria of van de Engelse Kamer van Koophandel. Innovatief product van het jaar. Dat we dus een Nederlandse polderoplossing, want dat is het. Het is een typische polderoplossing. De eigenaar, de gemeente of de corporatie heeft een probleem, een leeg pand. Er zijn mensen die zoeken goedkope wonen of werkruimte. En er is een bedrijf ontwikkeld, een bedrijfstak ontwikkeld, die die twee bij elkaar brengt. Dat is polderen in het kwadraat. Ja. En daar vallen ze in Duitsland nog steeds van hun stoel, als we dat zeggen. Ze kunnen het niet eens bedenken. Dus wij zijn zelf in 2001 de grens overgegaan als eerste naar Londen. Gewoon met een busje. We hadden de folder vertaald in het Engels. Zo is het echt gegaan. We hebben daar een bezemkast gehuurd. En in Engeland is het nu ook gewoon een bedrijfstak waar hele grote investeerders instappen en de concurrentie moordend is. Ja, en er volgen meer landen. Kun je schetsen? Wij zitten op dit moment van Dublin tot Marseille. We zitten in 6 landen in Europa. En we hebben 18 kantoren, waarvan hier eentje in de regio. Ja, en dan zit je in Londen en dan is je grootste concurrent? En ad hoc uit Den Haag. Kijk, het kan raar lopen. Ja. Je noemde net al wat voorbeelden. Wat doen jullie in deze regio hier? Het leukste wat we op dit moment hebben is dat je via ons de buurman kunt zijn van koning Willem-Alexander in landgoed de Horsten. Daar beheren we een leegstaande, vrijstaande woning. Die was gekraakt, die is ontruimd, die is schoon, heel en veilig gemaakt door ons en nu tijdelijk in beheer. Totdat er een permanente bestemming voor dat pand is gevonden. Ja, en zo zijn er eigenlijk nog veel meer andere leuke locaties. Ja, we hebben het Roze Kasteel in het voormalige land van ooit. Dat vindt iedereen altijd leuk. Hè? Dan woon je in een pretpark. En daar staan ook nog soldaten en weet ik het allemaal van het land van ooit. En dan woon je tussen in een Roze Kasteel. Ja. Maar we hebben ook een voetbalstadion in Engeland. En je kunt het zo gek niet verzinnen. Ja, je hebt een vestiging in Rotterdam en binnenkort ook weer in Den Haag. En met de man van die vestiging die deze regio doet, gaan we een aantal projecten bekijken. Zijn wij eventjes wezen rondkijken. Wij zijn op de Burger Martensingel. Dit is een oud schoolgebouw waar 16 gebruikers in zitten. Deels is de school ook nog in gebruik door de school zelf, zeg maar. Wat ik net zei, er zitten dus 16 gebruikers in. En ik zou het leuk vinden om jullie een aantal van de gebruikers te laten zien hoe zij de ruimte hebben opgeknapt. En hoe zij zeg maar, hun werkzaamheden hier zeg maar, verrichten. Wij zijn hier vandaag in een klaslokaal op de tweede verdieping. Waar Niels en Paul zeg maar, twee jongens zijn die zich bezighouden met webdesign. Wat zij in de ruimte gedaan hebben, want de ruimte was in eerste instantie een kaal casco klaslokaal. Zij hebben het verlaagde plafond eruit gehaald. Zij hebben een nieuwe vloer erin gelegd. Dus dat zijn eigenlijk de mogelijkheden wat je in zo'n pand kan. In principe mag je alles doen wat je wil. Dus als ze het plafond willen uitlaan, een nieuwe vloer erin leggen, bij wijze van spreken de muren zwart willen verven, alles is in principe mogelijk. Ja. Je moet natuurlijk wel rekening houden met de buren, zeg maar. Dus als jij hier een band neerzet, zeg maar, bij wijze van spreken, ja, dat zal niet werken. Omdat dan natuurlijk de normale mensen niet kunnen werken. Nou ja, denk aan deze jongen, zeg maar, webdesigners. Er zit een architect, er zit een fysiotherapeut, er zit een operazangeres. Er zit een aantal coachingspraktijkjes, yoga, echt van alles en nog wat. Heel divers. Dit pand zeg maar, is ideaal voor mensen voor starters, zeg maar, die eigenlijk de keukentafel ontgroeid zijn. En dus eigenlijk voor zichzelf in een ruimte hun werkzaamheden kunnen volbrengen. En dat ze dus 's avonds ook weer de deur op slot kunnen doen om weer gewoon thuis naar huis te gaan. Als we hier kijken, dan zit hier Wim. Dat is echt weer een totaal andere gebruiker dan wat we net gezien hebben met de webontwikkelaar, zeg maar. Dit is nog een leegstaande klaslokaal, zeg maar. Dus hier kunnen mensen nog voor kiezen als ze hun vestiging of hun bedrijfje willen opstarten. Zoals je ziet zijn er ook een aantal dames geïnteresseerd in deze ruimte. Dus hier is het dus mogelijk om je bedrijfje te starten. Dit is inderdaad één klaslokaal, maar uiteraard hebben wij bij Kamerland nog veel meer leegstaande panden, zeg maar, waarin gewoond of gewerkt kan worden. Ja. Goedemorgen. Hi. Ja.
En dat was even een rondgang langs een aantal interessante objecten. En dan zie je ook, denk ik, de diversiteit aan mogelijkheden. Het is soms wonen op een plek waar andere mensen vroeger wonen. Het is soms werken op een plek waar andere mensen vroeger werkten. Ja. Maar het is soms ook een andere toepassing. Hè? Dus in een oud kantoorgebouw wonen of ja, zelfs helemaal ombouwen. Nou, dat is een hele bijzondere. Bijvoorbeeld wat de afgelopen jaren heel veel heeft gespeeld, is dat de zorginstellingen zagen dat de permanente plekken die ze daar hadden voor ouderenzorg niet meer nodig waren. Omdat de wet veranderd is en het wonen in zorginstellingen aanzienlijk is verminderd. Die panden komen leeg, maar er zitten vaak dan nog wel in de ene helft van het gebouw 100 patiënten en in de andere helft staat het leeg. Nou, met een mooi voorbeeld waarin je in dat pand jonge mensen laat instromen, vaak met een medische of zorgachtergrond, die daar dan in dat pand wonen en in ruil voor bijvoorbeeld vrijwilligerswerk ook een korting krijgen op het huren. En dan woon je dus hartje centrum. Ja. Voor 150, 250 euro in de maand. En ja, je levert ook nog een bijdrage aan dat specifieke pand. Maar door dat soort transformaties maak je die markt, je vult niet alleen de gaten, maar je maakt die markt ook flexibeler. Je helpt ook om die omslag te maken. Ja, vroeger was het zo, je plaatst een student in een leeg kantoor en dat was de business. Tegenwoordig is het grootste deel van het traject is de consultancy. Wat is het specifieke project? Waarom staat het leeg? Wat gaan we daarmee doen? Dat kan een complete woonwijk zijn die gesloopt gaat worden. Of een kantoorpand of een school die niet meer gebruikt wordt. Nou, een mooi voorbeeld is een schoolpand. Dat je dan ziet, en dan, ja, het is een beetje raar, maar tijdelijk, maar de wet vindt tijdelijk tot 10 jaar. Dus tot 10 jaar noem je tijdelijk transformeren. Dat kun je dan ombouwen tot 4.500 studentenwoningen. En dan wordt dat pand tot de sloop over 10 jaar toch nog een nuttige functie gegeven. Een druppeltje op de gloeiende platen in de enorme behoefte aan betaalbare woningen daar. Permanente transformatie, dat is iets van de laatste jaren. Dat groeit bij ons het allerhardst. Dat is de afdeling die 2 jaar terug 1 mannetje was. En die man die moet nu de bovenste verdieping moet ontruimd worden voor zijn team. Want dat gaat heel goed. Dat is dat je leegstaande kantoren vaak. Want we hebben natuurlijk in Nederland nog steeds 15-20% van de kantoren staat leeg. De onderkant van die kantoren komt nooit meer een huurder voor. Hè. Die huurder die 200 plekken nodig heeft, die bestaan ook gewoon niet meer. Dus zoveel kantoren zijn niet nodig. Wat we doen is win-win. We halen dat kantoor van de markt. En we bouwen het compleet weer om en leveren de woning weer terug. Een mooi voorbeeld is het oude faculteitsgebouw op de campus van de TU in Eindhoven. Dat stond leeg, 13 verdiepingen. Dat wordt in de zomer van volgend jaar opgeleverd. Dan zitten er 4.500 studentenwoningen in. Waar je dus een zelfstandige keuken, badkamer, douche, toilet hebt. En een eigen, ja, ook nog een heleboel gemeenschappelijke ruimte. Dat is de toekomst. Dus het is al lang niet meer anti-kraak in een pandje. Het is, wat moeten we met dat leegstaande pand? En hoe brengen we het weer terug? En leveren we weer waarde? En beginnen we aan een tweede leven. Dat is leegstandsbeheer anno 2015. Ik kan me voorstellen dat in een tijd waarin we met zulke grote leegstanden zitten, dit soort business natuurlijk gewoon heel actueel is. Ja. Maar er zit ook enorme creativiteit in. Creativiteit die blijkbaar de bezitters van die panden niet in zich hebben. Nou ja, stel je voor, je hebt een pand en dat staat leeg en daar zit een behoorlijke parkeerplaats bij en om je heen betaal je 3, 4, 5 euro per uur. Nou, samen met Park Mobile hebben wij nu een appje waarmee we die parkeerplaats in gaan zetten. Dus we gaan gewoon die parkeerplaats van jou via internet aanbieden. En daar is een contract voor. Je hebt er geen omkijken naar. We regelen de slagboom. De buurt, ja, en dan krijg je, nou, je kunt daar 2 euro goedkoper parkeren dan op straat. En op die manier leiden we je naar die lege parkeerplek die daar anders toch maar ligt. En kunnen we zorgen dat je toch nog inkomsten realiseert uit die parkeerplaats. Volgens mij zijn de creatieve toepassingen nog lang niet uitgeput. Heel erg bedankt voor je komst en je enthousiaste toelichting. Friso, heel erg bedankt voor je toelichting. De resterende 5 uur die horen we nog wel in volgende afleveringen. En daarmee zijn we gekomen aan het einde van deze aflevering van Business Point. Het zakenprogramma van de regio Haaglanden is er volgende week weer. Tot dan!